Amina heeft een nieuw konijntje. Lieve konijntje, hè? Amina heeft lieve konijntje. Ja, dan moet je naar huis. Gaan we meedoen naar huis? Ja. Maar Simba hem opeten. Tarko gaat opeten. Nee! Nee? Nee. Niemand mag hem opeten, hè? Heb ik tussen de bloemetjes steken? Heb ik bakken en doen naar mama? Ja, hè? Mama gaat... Het is konijntje van Amina, hè? Mama gaat het leuk vinden dat wij een konijn hebben. Denk je? Ja. Maar ik denk mama gaat boos zijn als wij die konijn naar huis meedoen. Lief klein konijntje, vlieg je op zijn neus. Wacht. Amina heeft konijntje.